duurzame en circulaire beleid van bijvoorbeeld de stad Amsterdam. Hiermee willen wij op den duur verder gaan dan een circulair evenement. In een nabije toekomst zal ons festival de omgeving versterken. We richten ons op de lange termijn en creëren een regeneratief evenement. Dank voor uw aandacht en we hopen nog voor lange tijd binnen de magische synergie tussen muziek en circulariteit te kunnen blijven innoveren. Ja. Dank u wel voor uw bijdrage. Nog één aanvullende vraag van de heer Van Lammeren namens de Partij voor de Dieren. Ja, ook om de toon te zetten. Laat ik ten eerste beginnen dat ik ontzettend waardeer dat jullie vanuit deze ideologie een festival proberen te organiseren. Of aan het organiseren zijn. Toch heeft Digital 800 klachten opgeleverd. Wellicht kunt u daar ook wat over zeggen, want als u nog lang in Amsterdam wil blijven, dan moeten we daar wel wat aan doen. Ja, ik ben hier vandaag alleen om te spreken over de duurzaamheidsdoelstellingen. En dat bevindt zich bij een andere afdeling. Dank u wel voor de beantwoording. U kunt wel zo bij de ambtenaar, bij de gemeente in dienst. Good afternoon, members of the Raadscommissie. Thank you for the opportunity to speak. This past summer, I'd invited you all to come to our event, Mr. Garden Festival, in the Slaughter Park for a walk around and a talk. Unfortunately, not even one person from this commission showed up. A number of local politicians did, however, and these people were not only impressed with the production, the decor, and the measures that we've taken to protect the park, but those who came with a negative impression of events left with an entirely new opinion, a very positive opinion of our events. We're proud to say that we have produced Mystic Garden Festival in the Slaughter Park now for 8 years without any damage to the park. We often hear the anti-event clubs complain about afsluiting van de parken. I'd like to reiterate that Mystic Garden and Loveland together are in the park for only 22 of the 365 days of the year. And in those days, we use less than 8% of the park. Dear Raadscommissie, that is less than 1% of the park annually. Less than 1%. During our events, 92% of the Slaughter Park is available to the people who have complained. They can walk their dog, they can do anything they like. Our events welcome a total of 50,000 guests over 3 days, many of which are Amsterdammers. And these people who might not otherwise come to the Slaughter Park get to enjoy its beauty. I'm sure that other event locations in Amsterdam paint a similar picture. Even een half minuut. Speaking of images, I would like to say that I do not recognize the image that the sensation-hungry media has often presented of the organizations of Amsterdam. This is an image that is fed to the media by the same small minority that I mentioned earlier. I am convinced that we, as well as the rest of our branch, work very hard to uphold a high professional standard, as is apparent from the yearly independent surveys that we conduct for our events. We would like to invite you again to our next event at Amsterdam Dance Event to see firsthand the care we put into the production of our events and the thousands of people who enjoy it. That's Stockyard Festival and Mystic Garden Festival ADE 2019 at the NA Park. Please come. Dank u wel voor uw uitnodiging en voor uw bijdrage. Geen vragen nu. Mevrouw Welraven, van harte welkom. En u krijgt 2 minuten. Gaat u gang. Dankjewel. Beste Raadscommissie. Ik spreek hier namens de Evenementenvereniging Amsterdam, afgekort EVA. EVA komt op voor de Amsterdamse evenementenorganisatoren. De Amsterdamse evenementen staan zwaar onder druk en als sector maken we ons ernstige zorgen over de toekomst en de beleidsrichting welke ingeslagen lijkt te zijn. Daarom luiden we nu de noodklok. Onze sector is in gevaar. Er staan evenementen en daarmee banen op de tocht en er ontstaat een verschraling van het aanbod en tolerantie neemt steeds verder af. Dit terwijl we juist trots mogen zijn op de diversiteit van evenementen die de stad te bieden heeft en de bijdrage die ze aan een gezond leefklimaat in de stad leveren. Zie ik ook nog een vraag van de heer Van Lammeren. Ja, daarop voortbedurend. Die locatieprofielen, daar kunnen de stadsdelen afwijkingen toepassen. Hoe kijkt u daar tegenaan? Want met verlaten, dat muziek later is, dat levert klachten op. En daarmee staan de locatieprofielen onder druk. Hoe kijkt Eva daar tegenaan? Eva heeft net niet zo'n direct standpunt daarover, maar elk event is weer anders. Dus het is sowieso maatwerk en elk stadsdeel is ook weer anders. Ik kan daar niet eenduidig antwoord over geven. Dank u wel. Meneer Cruzo, ook u welkom. En u bent de laatste deze middag. Gaat u gang. Goedenavond, ja. U gaat straks dus eigenlijk de voortgangsbrief evenementenbeleid bespreken. U moet me niet kwalijk nemen, maar ik lees die als een soort lofzang op het evenementenbeleid. Ik heb hier zelf staan dat ik het
natte droom van een aantal ambtenaren vindt, die dan vervolgens door de burgemeester moet worden ondertekend. De enige kanttekening die ik er eigenlijk in aantref... De enige kanttekening die ik erin aantref is dat er sprake zou kunnen zijn, of een van de weinige kanttekeningen, dat er sprake zou kunnen zijn van afnemend draagvlak. En dan denk ik bij mezelf, afnemend draagvlak, dan moeten er toch minstens 2 metingen hebben plaatsgevonden voordat je überhaupt van afnemend draagvlak kunt spreken. En dan vraag ik me af, wanneer dan? Mij is nooit iets gevraagd. De natte droom van de ambtenaren is dan de droom en dit is de realiteit. Ik ga ernaar te luisteren naar de soundtrack van... Dit is de soundtrack van de zomer in mijn straat. En niet, zoals mevrouw Bosman dan altijd roept, van... ach, het moet toch kunnen, het is maar 3 keer per jaar. Nee, elk weekend hebben wij dit. Elk fucking weekend. Ik word er gek van. En ik vind het een schande dat deze stad dit toegestaan heeft het afgelopen seizoen. En ik zou het een nog grotere schande vinden als dat voor het komende seizoen zou worden toegestaan. En nog een half minuut. Ik hoef u er niet op te wijzen. De vertegenwoordigers van de industrie die hier waren, die knapper van Digital, die heeft 2 minuten lang zichzelf schouderklopjes gegeven en stond met zijn mond vol tanden toen het over overlast ging. De dame van Eva, kommer en kwel over hoe slecht het gaat met de evenementenindustrie, maar staat met haar mond vol tanden als het over kritiek gaat en over oplossingen voor problemen. Geen woord, ja, daar ga ik niet over, ik ben niet voorbereid. De dame in het Engels is echt pas taakstellend, want die staat u te verwijten dat u niet op een uitnodiging ingaat. In het Engels, waar hebben we het over? Het zijn multinationals die hier, de grote evenementen, de evenementen waar ik het nu over heb, het zijn multinationals die hier naar de stad komen om heel veel geld te verdienen en van ons de openbare ruimte voor een scheten 3 knikkers ter beschikking gesteld krijgen. Komt u tot een afronding? Ik dank u voor uw aandacht. Dank u wel, meneer Kroeze.